Oké, dit is zo cool. Dit moet je echt zien. Kijk. We zijn weer thuis. En het is nu wachten op de picknick. En ik kreeg gelijk een pakketje binnen. Dat heb ik van de week besteld. Ik ging net naar de was. Nu ben ik een beetje verdrietig. Want dan buk ik dadelijk een tak in mijn blote billen op straat of zo. Goedemorgen, het is maandag. Sarah is lekker aan het ontbijten voor zijn taart te maken. Wat ben je nou aan het kijken? En ik ben vanochtend aan het bed gebeld. Ik ben een mini-taart aan het maken. Oh, je bent weer die mini-taartjes en zo aan het kijken. Ja. Nadine belde me vanochtend uit bed. Ik was overigens wel al een tijd wakker hoor, maar ik lag nog wel in bed. Of ze even langs kon komen. Dus die komt er zo aan. Maar die zei 20 minuten. En ik denk, nou, dat gaat. Dan moet je mee even pauze zetten, schat. Ik ben beter. Dus toen zei ik, doe mijn uurtje. En dan kan ik er gewoon nog even normaal uit en me aankleden en zo. En nu ben ik even snel een ontbijtje aan het maken. Nu snap ik ook. Geroosterd brood dan? Ja, ik ga geroosterd brood met fruit. Want vanaf vandaag zou ik weer gaan proberen om een heel stuk gezonder te gaan eten. En ik moet nog de vulkaan gaan verven. Ja, maar ik weet niet of dat vandaag lukt. Het eerst komt Nadine, dan moeten we heel even weg. En dan moeten we naar huis. De picknick komt ook vandaag. Dus Milo wil ook met Mila spelen. Je wil ook nog met Mila spelen. Ik weet niet eens of Mila er is, maar dat zien we dan wel. Dus ja, maar voor nu beginnen we dus even met een heel gezond ontbijt, in ieder geval heel gezond. Ik maak geroosterd brood met jam en dan doe ik er druifjes bij. Ja, ik knip vaak een stukje van de zak af, want de vriezer ligt zo vol. En dan hoef je niet heel die prop in de vriezer te doen. Ik ga natuurlijk ook daar weer andere boodschappen. Dus ik denk dat het vandaag weer een beetje klikjesdag wordt, want we krijgen elke keer weer klikjes binnen. Een goed begin van de dag. Oké, dit is zo cool, dit moet je echt zien. Kijk dan. Ze zit te kijken dat ze mini taartjes en cakejes en zo maken. En de maat die mevrouw, het is ook wel echt kind. Het is ook wel echt heel cool. Ja, het zijn ook echte baksels overigens. Dus ja. Ze gebruikt echte ingrediënten en ze maakt alles echt helemaal in mini. Ja, en nu ja, het is het. Ik snap het wel. Het is wel satisfying om te kijken. Het is echt wel heel mooi en cool. Kijk dan. Gewoon een hele winkel hebben ze gemaakt. En dit is gewoon allemaal echt eten. Echt te bizar. En dan gaat het opeten. Gaan ze het ook opeten? Ja. Oh echt. Ja, het is echt eetbaar. Alleen zo klein gemaakt. Wij zijn onderweg. We gaan even heel snel naar de winkels. Maar de picknick komt zo de boodschappen brengen. Maar ik moet even iets wegbrengen. Oh, ik heb de oude sleutels. In mijn zak ergens, denk ik. Ja. Er zitten heel veel sleutels in mijn zak. Ik heb een klein tas, dus ik heb heel veel in mijn zak. Het kan allemaal in mijn tas, maar ik had er even geen zin in. Oh, jij wil hem starten? Ja. De muziek wat zachter. En ja. Ja, het is gedaan. En we moeten dus weer op tijd terug zijn. Nadine is net met Leroy en de kindjes langs geweest. En dat was even gezellig. We zijn maar kort geweest. En ook even bij het konijn gekeken. Nu dus onderweg. Laatste vakantiedag. Maar vind jij het ook gek? Dat zei ik gisteren nog. Je hebt morgen schoolvakantie afgelopen, maar toch hoef je niet naar school. Dat is wel raar, hè? Ja. Dat, hij staat op een dingetje. Hij trilt daar elke keer. Maar goed, we gaan er gewoon het beste van maken. En morgen schoolwerk ophalen. Ze krijgt ook een werkboekje. En ze kan natuurlijk op de tablet. Mama, mag ik hem wat warmer zetten? Nou, hij wordt zo vanzelf warmer. Dus je kan hem alleen hoger, de temperatuur staat hoger bedoel je. Want als je dit warmer zet, dan wordt het echt een sauna in de auto. We zijn weer thuis. En het is nu wachten op de picknick. En ik kreeg gelijk een pakketje binnen. Dat heb ik van de week besteld. Kijken of mijn... Nou, af en toe wil die camera niet in de muur blijven staan, die fijn is.
deze. Even kijken. Heb ik besteld. Die was echt mega, mega afgeprijsd nu. Maar ik had hem al gehaald in een andere kleur. En ik vind hem zo fijn zitten dat ik dacht, ik wil hem in die andere kleur ook. Zoals weer deze trui van Selected Femme, maar dan nu in beige. Ik denk, dat is toch wel even een leuk ander kleurtje. En deze trui draagt en zit zo lekker. En ik vind hem ook heel erg leuk staan. Dus ik heb deze trui nog een keer. Ik ben er zo blij mee. Ik ging net naar de was. Nu ben ik een beetje verdrietig. Ik wilde deze broek even strijken. Dit is echt mijn all-time favorite broek. Dit is die Mile High van Levi's. Kijk, het is zo donker vandaag. Hij heeft een gaatje. Hij scheurt bij de zak. En aan de andere kant gaat hij ook, zag ik al. Dus ja, die durf ik ook echt niet meer aan te doen. Want dan buk ik dadelijk een plek in mijn blote been op straat of zo. Dat vind ik niet het allerbeste plan. Maar ik ga wel gelijk een nieuwe bestellen, want ze zijn nog te koop. En ik hou zo van deze broek. De boodschapjes zijn binnen. En echt, het is gewoon donker. Want de ramen, alles is open. Maar het is zo grauw. En Sarah is gaan helpen de boodschappen aan te nemen. Maar die vond het koud, dus die heeft die jas aangedaan voor bij de voordeur. Echt te grappig. Ja. We gaan dit even opruimen. Ik eet gezellig samen met deze hier. Sarah, dat is wel heel veel kaas. Je hebt het in een hoopje. Je hebt een zuur dingetje gemaakt. Maar dan met kaas en pasta. Iets heel lekker pasta pesto. Dat is een van onze favorieten. En wat is mijn lievelingseten? Raad maar vlog. Ja, wie raadt Sarah's lievelingseten? Dan moeten we net hieronder achterlaten wat ze denken. Met een berichtje. Met een berichtje. Ja? Ja. Oké. Okay. Het is wel pasta in ieder geval. Maar welke? We hebben net gegeten. En we doen nog even snel een love letter. Spelletje, ja. En ik laat zien welke ik ben. Die camera blijft. Nee, dat, oh, ik kon het bijna zien. Dat moet je wel even iets beter zeggen. En mama? Ik kijk nu niet, kijk maar. Ja, okay. Ze weet het. Dan ga ik even kijken. Jij mag beginnen gelijk. Ik mag beginnen. Sarah, ben jij de prins? Nee. Oké, dan ben jij. Nee. Dan heb jij die kaart. Oh, die heb je daar weggelegd. Oké. Okay. Nee, die mag niet. Nee, die daar leg je niet, hè? Jij moet toch hier je kaart, Sarah? Ja. Dat speel je. De prins. Mama. Ik wil mijn hand afleggen? Ja. Oké. Okay. Ja, je kan ook jezelf kiezen. Oh, je bent niet een prinses. Oké. Okay. Nee, nee, nee. Sarah, ben jij een koning? Nee. Oh, ook al niet. Ook al niet, hè? Ook al niet. Oeh. Ma. Ja. Ik wil duelen leren. Oh, je bent een prinses. Dat ja. Ik heb het nog raden. En ik denk, nee, het zal wel niet. Hier, je eerste punt. Ja. Ik denk, nee, je zal wel niet de prinses zijn. Ben je gewoon de prinses? Ja. Wat ga je spelen? Mama, ben je de prinses? Nee. Oh. Sarah, ben jij een gravin? Nee. Ja? Ik kan. Ik ben zo'n gravin, die kocht je daarna. Ja. Laat maar zien wat je bent. Een priester. Oké. Okay. Dit is heel goed. Ja, zeg je. Weet je niet meer welke de priester is? Nee, daar had ik al niet op gelet. Maar, we moeten eens kijken wat je gaat spelen. De priester speel je. Bekijk de hand van een ander. Een kamermeisje. Maar die speel ik nu. Omdat je twee kamermeisjes had. Misschien wel, misschien niet. Ik zag het. Je pakte zo met die hand. Als jij dat denkt, speel maar. Want ik kijk heel even. Kamermeisjes twee keer. Dus jij hebt de kamermeisje gehad. Nou, als je wacht, dan kan je proberen te gokken. Bij het kamermeisje. Nee. Nee, echt niet. En ik heb het zelfs wel aan de camera laten zien. Oh, trouwens, je mocht niet raden, maar maakt niet uit. Sarah, ben jij de prins? Nee. Mama, ik wil duelleren.
Ja, dan heb jij de prinses. Ja. Ja. Ik denk, je hebt of de prins of de prinses. Je bent gewoon weer een prinses. Zeg eens, moet ik kijken. Nou, wat ben ik, denk jij? Ben je een prins? Nee. Ben je een prinses? Ja, ik heb hem. Oh, ik heb hem echt als eerste. Ja. Oh. Dat was de moppie. Dat was de... Oh my god. Hou van jou. Ik hou van jou. Slaap lekker. Slaap lekker. Ik wilde natuurlijk niet meer echt snoepen, maar ik had zo'n trek in iets hartigs. Dus ik heb bouillon gemaakt met knapperballetjes. En ik weet niet of de camera dat laat horen. Maar echt, ze knapper ook echt. Misschien dat je het zo weer hoort. Een soort popcorn light geluid. Te grappig. Ik krijg die camera echt op de een of andere manier nooit ergens goed. Dat mijn hoofd er ook goed op staat. Ik heb heel de avond verder tv gekeken, geëdit. Een stukje met Marco Trouwens tv gekeken en een stukje alleen. We hebben Penosa seizoen 3 afgekeken. Nu ga ik opruimen. En naar mijn bedje. Want ik wil wel proberen enigszins ook een schoolritme weer te pakken. En dat ik het niet alleen tegen Sarah zeg, maar dat ik ook zelf een beetje meedoe. Nou is het niet heel vroeg, maar ik heb mezelf de ruimte gegeven om wel even om te schakelen. Dus het is wel vroeger dan gisteren. En zo ga ik het gewoon voor deze week doen. Elke dag een klein beetje vroeger. Dus ik ga lekker slapen. Ik hoop dat het een beetje een leuke vlog was. Ik wil je in ieder geval bedanken voor het kijken. Vergeet niet een duimpje en een leuke reactie achter te laten. En ben je niet geabonneerd, klik even op abonneren hieronder. Dan zie ik je morgen weer. Doei doei.